Je dan kan het erop lopen, die nog net maar begonnen. En ons om die grote die stipbalken. Nou, dit is de KPJ in Seniek, katholieke plattelandsjongeren. En we bouwen een optocht voor de Seniekste merken. Elke keer hebben we een optocht en wij doen elke keer mooi. En dit keer hebben we gekozen voor een grote stormram. Het is de bedoeling dat hier een wolving komt te hangen die poort er kapot beuken zal. Wat is die taak? Bouke de stormram. Ontzaaien. Bij mij de kleren. De oude ging wat. Ik zet nou de gasbranden zien en die boppen op de wijn komen. Ik ben veel klusjes aan het maken. Bouke de stormram. Ik ben latjes aan het zeggen van mijn maat die dat diep naar bovenop spiekert. Ik ben bezig met een buk van Bouke de Stormram. Koffie zetten. Oh, dat lijkt het er net op. De meer en minder. Ja, hoe kom je tot zo'n idee? Ik weet het net. Dat is zo denken, zo macro hè. En je bouwt al een paar hier, dus je weet wat wel net werkt. En nou, dit lijkt u, dit hier een mooi idee. Ik heb een mooi roeg, dus het komt net altijd krijg. Nou, het is ik al 1000 in dat ze dit bouwt hè. Dus ik heb eigenlijk wat minder precies dan. Dat past ook wel bij ons. Ik ben ervan verstanden dat iedereen steeds wat taken heeft. Ik ben dan een beetje. Wij een grote vuurafsteker maken. De verstanden dat iedereen wat te wannen heeft en dat de wijn. Ja. Ik doe de figurage. Dat iedereen weet wat de volgende stappen binnen. Wij besturen met z'n allen wie werk om te stingen. Ja, een beetje, hoe neem je dat? Ik ben timmerman. Opzichter. Ja, dat ben ik wel aan. Ik ben bezig met de betimmering van de wijn. Kleren hoor. Ik ben in principe stagerenner, want dit is mijn eerste hier. Nou, ik ben je stagebegeleider en ik zorg ervoor dat hij de schroefjes vol op het goede plakje draait. Waarom doe je dit? Waarom stek je hier zo volle tijd en energie in tekst? Ja, dat is een hele goede vraag. Alles voor dorp en het is ook wel redelijk gezellig naar het hier. Dus dat speelde ik mooi. En je bent dus eenmaal een oorploeg vet. En na het hier even een paar bier in de wissel. En het wordt soms samen naar tolle woorden. Dat is best genoeg. Ik maak het sminkschema. Ik ben met deze plaat bezig. Ja, ik kreeg wat doen en een beetje dat iets taakjes. Ik doe het hier op een wijn. En ik klaar naar de kleren. Ik kom hier alleen voor het bier.